tegen. If je dat tegen, zorg je naar Bijbel zijn prescript van Trasani. Zorg je naar Bijbel. De vrouw zei dat tegen wordt verkaren. De vrouw zei het doen. En de man die voor draaibakken gaat naar kado. Dat is alsof de vrouw zei dat tegen zijn Bijbel en takkie. Geef Jezus, Matthäus 5. Pak naar 19 nog. Geef Matthäus 19. Vanaf vers 5. Luister, Christus herhaalt het in het Nieuw Testament. Dus we berekenen het nog Oud Testament, Sani. No. Luister even, lees het. Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 19, vers 5. Dus alle christenen zijn er tegen. Dit is naar Jezus in het Nieuw Testament. Lees het, Abi. En dat ben taki, voor dat ere. Wa masa libi hem tata, nanga hem mama. En dat zou horen, nanga hem wepi. Dus wat man moest liever pa, naar een man en go horen naar een vrouw. Dus wat man zei, wat man zei tegen een man also, no kan go trouw. Dus tegen zoeken zo'n man. Dan maar die ne pa also ete, ama die ne ma also ete, nou al lemal, ino kan trouw naar een passie dat hij. Ama na to chari ga grond. Dat was aan Bijbel en tegen alvast. Lees dat door. En dem toe, sade was king. En de toevenk sade was king. A vrouw heeft trouw aan bezet voor een man. Niet andersom. Dus een man heeft trouw aan bezet voor een vrouw heeft trouw aan bezet voor een man. Daarom een vrouw nog mag gewoon wakker jaman. Lees die. Vers 6. Without, de no de tusma moro. De toe no de tusma moro. Lees die. Maar dem de was king. Dan maar de was king. En dat zijn ze aan Christus aan Johannes. Midden wanneer gado. Maar de christen komt met het dat Christus aan gado na wang. De man, de was king aan een vrouw. De toe en wakkerlijk was king dat grond tapu. Zijn ze echt fysiek één? Nee. Dat betekent in de verstand de na wang. A vrouw denk je, ik vind Masra en denk je. En Masra kan naar jou go, a vrouw zegt amen, naar drapen we go. Tema tak na jawe go no, a vrouw zegt sang, amen my Lord. Dan weet je Masra, amana yung Masra hij is de Heer. Dat betekent dat één bepaal. Anders in elkaar een Masra, in elkaar een lummel. Dus je trouw in op trouw naar een lummel, in trouw naar een Masra. Want Masra sabah wet voor kado en ook doe alles aan zijn kado tak aan doen. Dat je trouw naar een man dat hij behandelt jullie als een prinses. Je gaat zeggen Samisa, een man dat nog stop you. Een man dat nog met wat chin aan jou en tegen dat nog wat drama chin. Een man dat nog zorgen aan chin aan beki. Een man dat nog roko. Een man dat stone krabben. Kilomito. Heel ding en look televisie. Een man dat nog een lummel. Una wana man dat hij. Alle de pester naar lummel. That's right. Want de mensen in de kerkie en hij take this my money en een man in roko. Kan het take van man in roko en een man yang. That's right. Dat is al Bijbel taki. Dus in effect, dus if you read that one person by the boeman, no, maar dan moet je beginnen met dat de persoon dat grond tapu. Je begrijpt zo het aki. Je begrijpt zo het zo. Lees het al lezen. Vers 6. Without, de no de tusma moro. Maar de day was king. Come on. Voor dat ere, was dat die tisikado me poti makandra kaba. Libi suma no musu prati baka. Dus daarom praat hij nog mag. Maar, Mozes beetje kulu, wat kan ze praten? Want soms bepaalde zijn epsa, dat hij moest praten. De arkiesa Christus op de cabrator, dat hij nou. Lees het. Vers 7. De ben taki ki en taki. Voor zij de Mozes ben ki, wa Komanderi. Voor schrivi, wa prati briefi. Dus dat zei de mag schrijven van praten briefie. Dus je ziet maar, a Bijbel en dat cabrasang, huwelijk. In een papieren staat dat iets trouw. Anders, dat je kan een huwelijkscertificaat. Anders, je kan praten hier op een briefje. Dus niet trouw in een briefje, maar dat hij praat hier op een briefje. Je put een briefje, omdat een pressie als schrijf dat naar je vrouw. Dus je hebt een briefje van nodig voor mij ongeldig. Lees het. Voor praten naar hem, vers 8. En dan ben taki ki dem taki. Jezus is pikino. Moses begi passi, prati, nanga wepi, dikasih tranga hati ere. Omdat u bent tranga hati. U bent ziet dat afro bij een nangera, sabe kro even, u bent pote weg, u te kwatra afro. U ziet een vrouw, heb ik kootje ouro, en borso bigi saka even en hanga, we pote weg, we te kwatra afro. Daarom Moses creëren zijn dat stop naar een hoero, en tek vrouw, praat hij officieel van vrouw, dan pas je te kwatra vrouw. Lees het. Maar na begin aan de bende zo. En het begin aan de bende zo. Dus vanaf Adam en Eva
Te wa man en vrouw trouw, de tang voor tego. Lazy. Vers 9. En mi taki ki untaki. Ibiri suma disi brati nanga hem wefi. Boiti fu hurudu ede. Stop. Dus de enige reden is dat Christus en Gino dat je mag praten naar een vrouw, naar zang. Hoererij. Maar hoererij voor Suma. Hoe lees je? Wat moet sorry voor Suma? Lees het door. Lees het opnieuw. Vers 9. En mi taki ki untaki. Ibiri suma disi brati nanga hem wefi. Boiti fu hurudu ede. En as a trouw nanga watra man. Oh. Dus Suma het plegen hoerudu drapen. Want een trouw naar watra man. Suma het plegen hoerudu. Een vrouw. Een vrouw plegen hoerudu. Dus lees het wel lezen. En ataki tak ibiri suma vers 9. Mi taki ki untaki ibiri suma disi prati nanga hem wefi. Boiti fu hurudu ede. En a trouw nanga watrawa hem hurudu kaba. Hem huru kaba. Een vrouw dat hoeru pa. Dus daar je put een vrouw dat weg, dat je praat naar hen. Dus if een vrouw hoeru, je mag praat naar hen. Lees je. En dat suma disi trouw nanga hem prati. If een tramang tek een vrouw sa praat naar hen masra, omdat dat de hoeru, al kisa Christus sa kopsa. En dat suma disi trouw nanga wa prati uma. Wan praat sa? Wa prati uma. En wan praat man, wan praat uma. Lees het wel lees je. En dat suma disi trouw nanga wa prati uma. Hoeru toe. En hoeru ook toe. Dus no man mag vast een vrouw dat moro. Een vrouw dat kan tang en wang voor de rest van het leven. Want ik kies libi en libi, like wat tagu. Want kan ik elkaar hoeru toe, tagu sani. Is je van de tagu en libi toch? Een vrouw kan dan wan tagu, atra tagu en kom. En tagu dat ba, atra tagu en kom. Dat na hoeru toe libi. En dat not een vrouw is doing. Dus kan is de stakkie, een vrouw dat mag. Wat zeg je? De Bijbel kent wel hoererij voor mannen. Maar sorry dadelijk. De Bijbel kent wel hoererij voor mannen. Het probleem is, een kroetu die een man, de traf vast in een kroetu die een vrouw. Want de man staat boven de vrouw. Dus een kroetu die een man denkt, nou wat traf kroetu. Maar krotapu leer je, dat na 50-50. Anders zo? 50-50 partnerschap. Arkibum, tamau la se libigi you. Pay you 50-50 de galibirati. Pay you 50-50 de. One man moest they start voor libi en delegi en vrouw. No één keer 50-50. Kom sorry even, Efeze 5. By the way, dit is de klas van vandaag. Luister even naar dit laatste. Pas 50-50 de. Efeze 5 vers 22. Algirisi. Nou, boeken voor Efeze, hoofdstuk 5, vers 22. Lees. Un wefi, saka un strefi na un egi masra ondro. Omdat je nou een vrouw en een masra, Lord. Je moet saka je streven. En je moet saka je. Dus 50-50 naar daar. Lazy. Zo lekki na ondro masra strefi. Dus precies van je loopt Christus en je wil saka je streven onder Christus. Je saka je streven onder je masra. Want en je vertegenwoordigt Christus in haar osso. Lees het opnieuw. Un wefi, saka un strefi na un egi masra ondro. Zo strefi na ondro masra strefi. Lazy. Vers 23. Dikasi na masra de da hede voor da wefi. Lees het al, lees het. Dikasi na masra de da hede voor da wefi. Amana you hede. Amana 50-50 naar you. Hij is jouw hoofd, niet het hoofd van het gezin. Hij is jouw hoofd. Lees het al, lees het. Dikasi na masra de da hede voor da wefi. Voor dat zak, Voor da wefi. voor dat osso, Voor da wefi. voor dat osso. Voor da wefi. Zie je dat, zus? Hij is jouw hoofd. Lees door. Zo leki Christa de da hede voor da kerki. Precies van Christus naar Ede van Kerkie. Amanga Ede voor een wefi. En dan van osso, van wefi. Want samen naar een wefi, a osso e bouw. Samen naar een wefi. Dus en aan osso van, en aan masra van osso wang. En aan Ede voor een vrouw eerst. Dan pas aan osso en meki. Want als je dat van osso, dat betekent, maar je kan de 50-50, dat moet ook voor een osso. No. Van wefi fossi. En dan pas aan osso en bestaan. Lees go door.
En ade dat voor Lusuma voor dat skin. En dan voor de suma vast king. Lees je. Dat is 24. Voor dat ele. Zo lenki dat kerkie moet je zakken naar Christus ondro. Christus is herhaling. Precies van jou, a kerk moet zakken onder Christus. Make je dem wefi zakken naar dem eigen Masra ondro. Je moet zakken onder je eigen Masra onder. Lees je. Make je dem wefi zakken naar dem eigen Masra ondro. Na ini alasani. In de sens van 4 of 2. Ini alasani. No, de sens van miljoen. Ini alasani. De sens van de eens. Ini alasani. Heer dat zuster? En alles. Je moet naar je Masra. En die Masra. Je want dus zo'n asotide. Fawaka. Snap je dat? Wat moet ik doen? Wat stel je voor? Wat is je advies? Maar je want to man, dan moet je nou doen wat je wil. Dat is nou een lummel bakken. Dat is nou een mafkado eten. Want lummel tegen vrouw doe wat je wil. Want mafkado tegen dan, oké. If I'm gonna koni abrasan, dan moet dat you up koni. Oké, sana you idee. Oké, me weggen. No, me not doing so. Moet doen zo. En toch hem doen. Alhoewel je het beter weet. Je begrijpt het? Iedereen gaat eten. Nog niet. Je moet er nou werken, toch? Je moet er nou werken. Want aan de koningen, wat lees je? In principe, vanaf je bent wat Chineesje, dat je leren Sandisi. Je moet leren je Sandisi. Dus die officer ben lees je Titus 2, vers 3, dat de oma's van bij ons leren, de dochters, dat na je moet leren je. Abi leren voor de is zo'n fassie. En wan man bent er voor leren boy die zien, voor trouwen bang. That's right. Snap je dat? Want nu heb je een kind. Maar waar is je vader? Je ziet? Want de panode, wanneer hij oud genoeg is, dat je tak naar je naam ook zo. Zou je doen? Je klappen. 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 Klap. Man klap. Man klap. Je probeert het beste wat je kan. Maar alleen een man zou hem een toon kunnen horen en zeggen, kom hier jongen. Bam! Jij kan het niet. Dus dan wat doe je ingesang, uiteindelijk kan jij niks doen. Daarom heb je vader nodig. En als je staan aan het plakken naar ingi, we leren voor Trow. We leren te samen naar Masra. We bouwen osso. We maken osso uit broko. Je zegt, geef me Spreuken 14 vers 1 even. Ik zal het hem kwijt. Maar geef me even Spreuken 14 vers 1. Je moest leren Trow. Lees die zingen. Ja, maar. Lees die zingen. Lees die. Dat boek op Spreuken hoofdstuk 14 vers 1. Ik ben Suma. Ik ben Sabi Uma. De bouw hem in die osso. Want vrouw sa koning, hij bouwt osso. Hij zorgt dat hij doet precies wat hij doet. Horen man, nou juist die fasie. Maar neem je bijvoorbeeld, een vrouw en tak-taki. Zo'n vrouw dat groot tapu, en tak moro furu, moro alle vrouw tussen alle de volken. Zo'n kwam de vrouw, en tak moro furu. Hoe tegen je me? Zo'n wanneer? A Creole, na Ingi ook toe. Want die is zo rustig, in het osso nou een monster te rapen. Lees het wel, lees het. Dat boek op Spreuken hoofdstuk 14 vers 1. Ibri Sabi Uma, de bouw hem in osso. A vrouw moet dat van controleren, je. Hoor hem mofo. Tamaka osso. Gamachi rust. Abo een mooi sweet geur. Zet Israël boom. Jaran yanga man. En jan zet ik pa. Me kan man kort het rust. Dat aan rust, dan passeert je de problemen komen. Maar zo we doen. Ai, je ziet, a mooi vie. Hier dat samen doen. Hier het is het. Dat zo de. Om het sang, uno leer van Libi naar onze Masra. Want de mafu no be leer hoe de sang disi. A volk van de kies de leer disi moro. En dat we gaan kerkie. A in de sang de vrouw leer in de kerkie. Woman dat wat loose. Dus zou je want jullie gelijk naar man. 50-50. We hebben ook een partner. Rommel, im arki amang, en im suku amang sa edin kado werkelijk. Want maar zij doet, sa kado tak ay doet. Maar zij psa, we mitu amang, ama switch fiti yesi, i opri futu istri lang amang, baka negi mo wat chikong, ama no sap yung oro. Want isuku wan dibri. Ino gi kans, huchara amang ko na yung pa, make yung pa beoordeel amang. Ama na nga sa ina kak chilisi. Ichara ko na ipagomiti fosi, as eerste, fosi istri lang amang. Als eerste, en die partij dat ik naar Pedro aan boos aan.
Ik was afgelegen. Heeft je vader het goed gekeurd? Heeft hij gezegd, dit is het? Hij was vrolijk. Hij heeft niks gezegd? Hoe het wezen moet zijn. Aha. En hebben jullie geluisterd? Absoluut niet. Met andere woorden, allemaal de eens zijn man. Wat allemaal tegen zei, dat ik doe. Maar jullie hebben het niet gedaan. Dus vader is nog de eens. Want hij heeft je precies gezegd wat het moest zijn. Snap je dat, zus? Want als de vrouw die man brengt naar de vader en een vader tegen zijn doet en een man niet doet dat hij, je bent abif loes aan man dat hij. Samsa. Nogmaals? Vrouwenlist is in de... Oké, Samsa. Nee, is goed. Laatste dan, voordat je weggaat. Geef Sirach. Is het 26? Wickedness. Oh, wickedness. Is wat? Wat is het, 26 of 19? Wie weet wat het is in het hoofd? Laatste tekst. Wat je net hebt gezegd is waar. Ik ga het lezen in de Bijbel. Als zuster dan, vrouwenlist is groter dan mannenkracht. Het is waar. We gaan het lezen in de Bijbel. Dus denk niet dat die dingen die je zegt niet in de Bijbel voorkomen. Ze staan allemaal in de Bijbel. En omdat u snapt dat die, dan wil je waarschuwen boy. Snap je? Vrouwenlist is groter dan mannenkracht. Dus dan ik wou wat doen om te kiezen. Je begrijpt het? Want de vrouw zegt gebruik de les, dan wat doen om. Ik denk niet dat dat poli. Ik ben niet meer. Lees zij Abi. The book of Sirach, chapter 25, verse 19. All wickedness is but little to the wickedness of a woman. All wickedness, vrouwenlist. Lees het wel eens over vrouwenlist. All wickedness is but little to the wickedness of a woman. Welke chapter ben je? We gaan naar 26 vers 16 nu. Dit is de vrouw die de abifde. Dus wat leest nog zo'n vrouw in de abifde? Lees hier. The book of Sirach, chapter 26, verse 16. Lees. As the sun when it arises in the high heaven, so is the beauty of a good wife in the ordering of her house. Kan dat you de one boom vrouw. You na like a song sa schijn. Ik ga tap say. In a mama thing. Sa fan boy, 5 years sweetie, dat die de one boom uma. Wat vrouw sa nee, boluku go suku tramang. Je snapt toch? Wat vrouw sa uit horen bovo, rustig. En dat, my Lord, ik doe wat jij wil. Dat nou een boom uma. Lees het wel lezen. The book of Sirach, chapter 26, verse 16. As the sun, when it arises in the high heaven, so is the beauty of a good wife in the ordering of her house. A good wife. And one good vriendin. Wife. In trouw na papieren. A good wife. Lees God even. As the clean light is upon the holy candlestick, come on, so is the beauty of the face in the right age. Come on, in right age. Met andere woorden, een vrouw dat kan bomen, wie is een oru, een vrouw dat mooi is, de wana wan. We are gods, we are kings, we march in faith, cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change, cause we believe we can.